Het banende autoskip leidt 5 dagen nadat de bron uitbruts op een veilige plek. De Fremantle Highway is nu zo'n 16 kilometer boven uit Ameland en Schiermonnikoog. Het verslepen is juster begonnen en het verroemt stadiger als verwachten vanwege de streming, de reek en het waar. Op de nieuwe tijdelijke locatie laat het skip verder van de vaarroutes van orenskippen en meer uit de wien. Het is een komende keer van cameraploegen hier om de Noordzeekust van Schiermonnikoog, benam Duitsers. Er is eerst wat betiezing, want is het nou een boorplatform, is het een skip? Maar uiteindelijk kwam het te vastkin met de slepers erbij. Dat het skip hier lezen gaat, had een reden. Nou, het eerste is dat het veilig aan boord moet komen van de Fremantle Highway. Dus dat betekent dat het vuur uit moet, de brand moet uit, het moet begaanbaar worden en het moet veilig worden om er verder te slepen. Stel je voor dat het schip nog wel brandt en je legt hem tussen andere schepen of op een ankerplek tussen andere schepen. Dat is gewoon veel te gevaarlijk. Dus het moet echt helemaal veilig zijn. Op Skier binnen de zwargen over het listplak. Dit is wel de meest veilige locatie, is mij verzekerd door Rijkswaterstaat. De minister heeft daar ook iets over gezegd. Het is uiteindelijk zijn beslissing van minister Mark Harbers om dit zo te doen. In overleg met Rijkswaterstaat en andere deskundigen. Dus je kan eigenlijk niet anders dan je erbij neerleggen. De vinger aan de pols te houden en goed contact te onderhouden met diegenen die hier verantwoordelijk voor zijn. En ik ga er wel van uit dat zij geen onverantwoorde risico's gaan lopen. Maar ja, het is natuurlijk wel een operatie die niet dagelijks plaatsvindt, dus we blijven alert. Nou, het baart ons natuurlijk wel enorm zorgen. Het is een schip dat ligt nu nog op volle zee. Met alles wat nog kan gebeuren natuurlijk. Hè. Als het schip toch echt nog water pakt en hij komt instabiel te liggen. Kapseizen, zinken, alles is nog mogelijk. Dus als dat inderdaad gebeurt, wat heeft dat dan wel voor grote gevolgen hier voor de natuur en voor het eiland? Het autoskip staat op het Nijenplak nog heel tijd onder controle. En er is een verbinding met de 2 sleepboten.